Wat ik me nou afvraag, hè, zouden ze in Den Haag wel weten dat de bakkers bestaan? Gaan die lui in Den Haag wel eens naar een bakker? Ik denk het niet. Die zijn zo wereldvreemd. Die hebben zo geen idee wat zich afspeelt in de wereld. Dat, ja. En die kijken maar toe. En die doen maar niks. Want het is nu al een hele tijd aan de gang. Al maanden lang zijn die bakkers, die zitten al aan het belletje te trekken en die roepen, we houden het niet vol, we gaan het niet redden, help ons nou. Dat doen ze de hele tijd. En maar aan die bel trekken. En in Den Haag doen ze gewoon niks. Het kabinet, die maakt geen enkele move en die laten het maar op zijn beloop. Het is om gek van te worden, vrienden. Want ja, de bakker. Ja, je ziet het op tv. De mensen zetten voor het laatst zetten ze hun oven uit. En zeggen dan van, dit was het dan. Ja, het is afgelopen met mijn bedrijf. Of je gaat in de kranten ook. Die bakkerij, Albers of zoiets. Die zit hier in IJsselstein, Montfort, Vianen. Die moet er ook mee stoppen. Ja, duizenden en duizenden euro's extra aan energie. Ze kunnen het niet opbrengen en die mensen stoppen ermee. Alleen dat menselijk leed alleen al, vrienden. Dat is zo groot en het kabinet doet gewoon niks. Plus dat de bakker, vrienden, de bakker, die hoort gewoon in het Nederlandse straatbeeld. De bakker, die hoort erbij. Die zou je gewoon bijna moeten opnemen in die lijst van bedreigd werelderfgoed van UNESCO. Daar zouden de bakkers in moeten. De bakker, alleen al als je erin loopt bij een bakkertje. De geur, vrienden. Wat een plezier. En de sociale functie van een bakkerij. Mensen daar even langslopen. Even een praatje maken. Even lekker. En ook al die lekkere dingen bij een bakker. Weet je wel, zo lekker zwaar bruin brood. Weet je wel. Oh, heerlijk. Op die lekkere witte puntjes. Oeh. Lekkere krentenbol. Lekker een beetje speculaas. Gevuld, weet je wel. Met spijzen. Oh. En lekker zo'n kerstel straks. Oh, oh, oh. Oh, mensen. Dat gaan we alle. Maar nu vallen ze allemaal om. Links en rechts vallen die bakkers om. En ze houden het niet meer. En dan denk ik bij mezelf. Hé, vrienden in Den Haag. Word eens wakker. En doe er wat aan.